prijs van een Frieske keepwenning is het oorroenjier omhoog gegaan naar in trosnee €340.000. Boven dat kwamen er minder wenningen op de merk. We zullen dat aantal verkopen boven de vraagprijs, dat zullen we hutten opbrengen. Wie het een periode wil in, dat bijna alle transacties boven de vraagprijs verkocht worden, dat gewoon een periode naar beneden daar. En de laatste per kwartaal zullen we dat weer stijgen. En we zitten nu dat gemiddeld de helft van de transacties wordt weer boven de vraagprijs verkocht. Dat wordt steeds lastiger voor de starters om in die merk binnen te komen. Ik krijg natuurlijk heel vaak de vraag van, ben het nu altijd de meeste van Boeten Friesland, de randstedelingen die dan naar Friesland komen om onze wenningen te kopen. Dat is wel een percentage wat opgeronnen is in de afgelopen jaren. Van 2% in de crisisjaren tot nu een 10-12%. Dat zullen we nog wel een beetje aanrennen, omdat de meesten in de Randstad de wenningen ook weer kopen kennen. Maar ongeveer 1% van de wenningen wordt uit het meeste Boeten Friesland kocht. En we dan ook zorgen dat die prijs, want dat denken heel veel de meesten, dat dan die randstedelingen de hoezen voor ons wijk kapen, om het zo te zeggen. Nou, dat valt ook reuze mee. We zorgen dat de meesten die binnen Friesland een huis kopen en boven de vraagprijs bieden, dat het liekevoll is dan de meesten die buiten Friesland wij komen. Als we dan naar Friesland zorgen en doen zieke een wenning, dan zorgen we dat in Noord-Friesland daar de prijzen onder het gemiddelde van Friesland lezen. En dat betekent dat snel een weinig kepen wordt. Ja, dan is de kans dat in Noord-Friesland het beste onder bod komt, is heel erg groot. Voorspellen is lastig. Zeker dat de toekomst voor betreft. Maar goed, wat wij wel zorgen, dat in het laatste kwartaal ik al, dat de rente die stabiliseert, daalt soms wat. En dat houdt natuurlijk dat het voor de betaalbaarheid van de woningen beter is. En een stabiele, rustige markt is voor de woningmarkt altijd goed. En dat zullen we ook weer waarom in de cijfers. En we denken dat die cijfers zich trolloeken naar 2024. Er zit ook wel een keerzijde om, want naarmate dit vertrouwen van die klanten en van de consumenten groter wordt natuurlijk de kans op een woningkeping wel lager. En dat zullen we weer in de keuzeindicator, het aantal woningen werd de gemiddelde Fries uit kiezen kennen. En dat is nou weer daalt. Dat wie voor het jaar komen nog uit 2,6 woningen kiezen en dat is nou 2,4 woningen worden. En dat is eigenlijk maar één remedie om dat te verhoren en dat is gewoon bijbouwen. We hebben in Friesland, maar ook in Nederland gewoon meer woningen nodig. We hebben woningen nodig in eigenlijk alle segmenten wel. Die ene keer in de troststroom, om zo aan de achterkant woningen te bouwen, zodat de troststroom komt vanuit de lietsere woningen naar grotere woningen. En de andere kant weer woningen voor starters. Dat is natuurlijk wel heel lastig, want groenprijzen en bouwprijzen gaan enorm omheen. Dus het is een hele uitdaging om op een goede plek de goede woningen te bouwen. Maar de devies is gewoon woningen bouwen.